We moeten snel naar Blackwell's landhuis. Natalia is daar. Ja, stel je voor dat ze iemand bezeert. En we moeten erachter komen wat Blackwell van plan is. Wat voor onderzoek deed je eigenlijk voor hem? Ik ontwikkelde een gefaseerd polair afstotingsveld. Juist. Ik begrijp natuurlijk wel wat dat betekent, maar hoe zou je dat aan een kind uitleggen? Stel je voor dat je 2 subatomaire deeltjes hebt. En aan een kleiner kind? Oh, nou dan is het een soort magische bubbel waar niks doorheen kan. Wauw, wat gaat hij daarmee doen? Dat weet ik niet. Ik weet alleen dat hij wraak wil nemen op Lego City. Dan kan ik maar beter het politiebureau opbellen. Ellie, ik ben in Rex'en basis. Binnen in Mount Cashmore. En raad eens, Forrest Blackwell is het misdadige meesterbrein achter alles. Forrest Blackwell? Maar hij is een van de goeie rikken. Hij was net nog op tv. Met zijn witte kat op schoot. Wacht eens, hij is een slechterik. Wat? Waarom was hij op tv? Hij houdt vanmiddag een persconferentie bij de Blackwell-toren. Hij zei dat hij nieuws had waardoor Lego City voor altijd zou veranderen. Iedereen gaat erheen. Je moet hem tegenhouden. Vertel het de commissaris. Doe ik. Maar heb je ook bewijs dat ik hem kan laten zien? Of donuts? Nee, maar daar ga ik voor zorgen. Oeh, doe mij dan maar een appeldonut, alsjeblieft. Dat lijkt me lekker. Bewijs! Ik ga zorgen voor bewijs. Oké, ik ga wel naar de Blackwell-toren. Bijna het hele politiekorps zal daar toch aanwezig zijn voor de persconferentie. En ik zal de commissaris proberen te overtuigen. Maar laat het weten zodra je iets hebt waar hij niet omheen kan. Bedankt. En wees voorzichtig. We zijn er bijna. Blackwell heeft een landingsplatform dat we kunnen gebruiken. Krijg je die wel open? Alsjeblieft. Ja, zo kan ik het ook. Blackwell's landhuis is enorm. Laten we opsplitsen. Ja, succes, Chase. Ik hoop maar dat al deze zware jongens betekenen dat Natalia vlakbij is.
zilveren standbeeld met een gigantische B erop. Subtiel hoor, Blackwell. Speeltuin? Dat is raar. En nog raarder is dat ik best zin had om met die glijbaan te spelen. Het lijkt wel alsof hij Frank als elektricien heeft ingehuurd.
Blackwell-toren. Net als de rest van Lego City. Woehoe! Feestje! Doe je shirt weer aan, Honey. Je hebt nog steeds dienst. Luister, ik heb nog steeds Natalia niet te pakken gekregen. Nee, want Blackwell heeft er. Natalia's vader is een wetenschapper die een soort schildding voor Blackwell gebouwd heeft. En toen hij niet meer mee wilde werken, heeft Blackwell haar gegijzeld. Om een lang verhaal kort te maken, ik denk dat je hond vandaag niet is uitgelaten. Wauw. Oké, nou, de persconferentie begint voorlopig nog niet. Er staat hier een gigantische elektronische klok die aftelt. Dat klinkt geruststellend. Zodra ik meer weet, bel ik je. Er gebeurt niks. Zou er nog een schakelaar zijn? Heb je Natalia al gevonden? Nee, sorry. Maar ik heb wel Forrest Blackwell's geheim ontdekt. Hij is een modelbouw-nerd. Hij is een boosaardig genie. Dit is zijn plan. Kijk, dit is mijn gefaseerde mijn magische bubbel. Hij wil naar de maan toe. Hoe?
De shuttle op Apollo-eiland is te klein voor zijn hele bende. En hoe verstop je een enorme raket in Lego City? De aftelklok! De Blackwell-toren! Ellie, zorg dat iedereen weggaat bij de Blackwell-toren! Nu! Oké, maar waarom? De Blackwell-toren is een raket. Als die opstijgt, wordt alles in de omgeving geroosterd. Ik stuur het bewijs door. Goed. Luister allemaal, jullie moeten hier weg! Kijk, we hebben niet veel tijd, maar we kunnen wel helpen. Hoe? Dat vertel ik onderweg.